zoals u reeds gezien hebt zo net, de maakster van het beeldhouwwerk. Met toewijding, inventiviteit, maar vooral vakmanschap of vakvrouwschap, zoals u het wilt, heeft zij een juweeltje tot stand gebracht. Vanaf de conceptie van het borstbeeld tot het stadium van aflevering heeft zij zich met hart en ziel geworpen op deze opdracht. Haar verrichtingen zijn meesterlijk vastgelegd door fotograaf-cineast Kiko Vos, waarvan u vanmiddag de beelden kunt zien. Ook geniet zij landelijke en internationale bekendheid en gaat zij enkele woorden tot u richten. Excellenties, dames en heren, met u Ellie Baltus. Toen ik de opdracht kreeg om een borstbeeld te maken, toen kende ik al dat ik het eigenlijk helemaal niet. En ik heb wat documentatie bij elkaar gespannen om erachter te komen wie die man nou precies was. En je vraagt dan meteen af, wie is hij? Hoe ziet hij eruit? Wat heeft hij gedacht? Wat heeft hij gedaan? En ik heb niet alleen documentatie gevonden over zijn leven en zijn carrière, maar het tijdsbeeld waarin hij leefde was ook heel erg belangrijk. En de kleding bijvoorbeeld en de gewoontes. De volgende vraag was direct, hoe officieel moet hij worden afgebeeld? Moet hij een steek op of juist niet? Hoeveel medailles en welke? Ja. En was er ruimte voor mij om ornamenten toe te voegen die de verbeelding van de kijker moet prikkelen. Het enige voorbeeld van zijn uiterlijk wat ik kon vinden waren 2 schilderijen waarvan er 1 hangt in het gouvernementsgebouw in Curaçao. In die tijd van Kikkert waren er natuurlijk helemaal geen foto's, dus zelfs een gelijkenis van die schilderijen die valt te betwijfelen. Had hij werkelijk zo'n klein hondje en had hij werkelijk een hoog voorhoofd en stonden werkelijk zijn oren zo ver naar achteren. Uiteindelijk heb ik toch wel die schilderijen als uitgangspunt genomen om de beeltenis van Albert Kikkert neer te zetten. Omdat de kijker van nu toch ook Albert Kikkert alleen maar kent van juist die 2 schilderijen. Maar hoe kom je achter die schilderijen? Hoe kruip je erachter? Wat is het karakter van die man? Als je een portret boetseert, dan gaat de gelijkenis vaak niet alleen over wat je aan de buitenkant ziet, maar meer wat erin zit. Een voorbeeld is, als je een goede vriend van een afstand aan ziet komen, dan herken je hem meteen. Je hoeft niet zijn gezicht te zien om hem te herkennen. Dus er is iets in de uitstraling en in de houding wat definitief die persoon is. En dat is belangrijk om in een portret daarachter te komen. Het is natuurlijk lang niet makkelijk om een persoon die er al lang niet meer is, om die karaktertrekken boven water te krijgen. Het was dus zaak dat ik langzamerhand, net als bij een levend persoon, Albert Kikkert zou gaan leren kennen. En de ingrediënten die ik daarbij op zou doen, die zou ik prachtig kunnen gebruiken om in het beeld te verwerken. Er moest bijvoorbeeld statigheid in het beeld komen en autoriteit uitstralen, maar niet te veel. En er moest iets kleurrijks in komen. Als je als gouverneur de huisjes laat schilderen van Curaçao, dan moet er iets kleurrijks in je karakter zitten. Er moest ook iets komen van een genieter van het goede leven, maar ook niet te veel. Bovendien, een belangrijke gebeurtenis als het schrijven van een proclamatie kon niet in het beeld achterblijven. En al met al heb ik gezocht naar een combinatie van deze ingrediënten in de juiste verhoudingen. Wat ik wel ontdekte tijdens mijn kennismaking met Kikkert, was dat die kennismaking veel intiemer en verder ging dan menigeen zou denken. En dat zal ik illustreren aan de hand van een anekdote. Op een dag kwam ik mijn atelier binnen
En ik wilde aan het beeld gaan werken. En ik ontdeed het van het plastic, want een kleibeeld droogt uit en een plastic versie daaromheen om dat tegen te gaan. Ik ging aan het werk met het uniform en op een gegeven moment pakte ik hem flink in de flanken vast. En ik voelde de vetrolletjes onder een strak uniform zitten. Ik voelde dat goede leven in de klei van Curaçao zitten. Een ander voorbeeld was toen ik verder af ging staan om de verhoudingen te bepalen, om te kijken of het allemaal goed in elkaar zat, wilde ik iets aan de kraag veranderen. En toen ik dat wilde doen, kwam ik met mijn gezicht heel dicht bij het beeld, om wat details aan te brengen. En plotseling rook ik zijn uniform. Ik rook het zweet van de tropen, in de klei dus. En dan zou je denken, dan ga je wel heel erg ver als je dat als beeldhouwer meemaakt. Of als je dat doet. Maar als beeldhouwer ben je dus niet alleen met je handen bezig om een beeld neer te zetten, maar je gebruikt dus al je zintuigen. En nu zou ik dus een hele lange verhandeling kunnen gaan geven over de technische zaken die daarop volgden. Het opbouwen in klei en het maken van een mal, een gipsenmal, het afgieten in brons, het afwerken, ciseleren, patineren. Maar dat zou heel erg technisch worden. Gelukkig was de cineast Tico Vos aanwezig bij het hele proces en die heeft het fantastisch gedocumenteerd. En beter dan de volgende fotoserie kan ik niet vertellen wat er verder allemaal gebeurd is met het beeld en hoe het tot stand is gekomen. Dus ik draag het visuele gedeelte nu graag over aan Tico Vos.